Nou zo, we beginnen vaak met de vinger ertussen. En dan zetten we op eerste een rondje maatje. Dan pakken we een lofter met vlaaks. Een lofter? Dan nemen wij een lofter. Wij gebruiken het om te knoopje. En wie maakt je de koer? Dus ik even zien wat er is. Zo, dat kan je hier wel zien. Er zitten eerst 4 stekkers zitten erop. En dan gaan we later naar 8. Dus dan zetten we daar nog een tussen straks. Dat ding je heel vlot. Ja, maar wie ga ik al een paar koren maken, hè? Ja, hoeveel hij maken? Nou, misschien wel een paar 100 al, ik weet het niet. Verscheiden al. Hoeveel hier ben je de wanden? Nou, hoe lang ben je aan de gang? Nou, ik ben al 15, 16 jaar aan de gang. Ja, en ik misschien. Hier 12 trekjes zoiets. Ik ga hem op mijn bij mijn broer in het hak en daar zit. Ik zei, wat is er bij? Ik zei, dat wil ik ook wel eens beziekje. Nou, zo begin je dan. En ik vond het prachtig. En nu doen we het allemaal Dion en man Dion zitten bij mijn broer. Wij vinden het gewoon prachtig mooi werk. Dat moderne spullen horen wij net zo goed. Nee, we zijn het zo. Van dat moederlijke goed. Wij vinden het al echt mooi. Maar wie dat vroeger thuis ik zou dan? Ja. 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 Wij komen van veel was de wal en we beginnen vroeger in het veld. Eén ijsziekje en een leerpijsziekje, we gingen altijd in het veld. En dat vonden we mooi. Een eigen bootje in. Dus we komen een beetje uit die hoeken. Nog een mooi de pronkons en Sarim, daar doe je net bij, toch? Nee. Dit hadden we speciaal van Jim dingen. Dat dacht ik al. Ja. Maar als we ergens zouden het kunnen, die oude, dan ben we verklaard. Of op mijn braderie gaan, dan ben we verklaard. Ja. Ja, een beetje dat oude van vroeger, dat is mooi. De meesten vinden het allemaal prachtig. Dan ga je weer naar koffie. Als je een vlechtje heeft, felle lucht hoor. En als het koffietijd is, dan wat... Dan schiemer je even. Zo namen ze dat vroeger. Schiemer je. Ja, dat was vroeger prachtig. Hier komen we tot rust en dat vinden we mooi. En wat mooi is, dat mij ze horen, zeg ik altijd. En vandaar dat je dit hier in je rug hebt. Ja. We staan hier officieel op een fever. Hier is een grote fever van 20 liter. Die hebben we dit smitten. En nu sinds 4 jaar is dit het hakje. Ik zei, wie mij er een mooie mancave van. Dan heb je een gouden plakje. En Jo had dit hier al je del hoor. Dit hakje is een beetje del gewoon. Verzamelen wat bij de kringloopwinkels del. En nou ja, je komt wel wat zien wat je mooi vindt. En dat geef je dan. Maar het is intussen, nou ja, bomvol, dus ik is maar zien. Maar als ik weer wat moois vind, dan neem ik het wel mee. Dat vind ik gewoon mooi. Hartelijk grote. Ja, dat vinden we gewoon mooi. Ja, daar staat een moezenbitter hak erheen. Een oude klakker vind ik mooi. Ja, je hebt verschillende klokken. Ja. Ja, dat vind ik echt mooi. Dat is tijd. En tijd komt net weg. Je kan wel achterom zien, maar tijd komt net weg. Nou, en dat is mijn klok extra. De meeste mensen vindt me niks, een klok in een huis. Dat getik. Maar ik vind het nou juist mooi. Maar je wilt je ook een beetje vast houden. Ja, de tijd. dat vind ik echt belangrijk. Als je nou boeten doorkomen, het moet hut al hier. Nou, en hier had de tijd even stilstaan. Dat is echt noffelijk. Heel noffelijk even. Hij heeft zelf ook het idee dat je me even stilstaat. Ja, misschien wel. En misschien wel woord voor u. Nou, dat over. Nou, broeder, proost. Proost, jongen. Heerlijk.